Wat is dit hier allemaal? Dit is de expositie speelgoed dit jaar. En we hebben heel veel. Dit is het thema speelgoed. Ja, ja. Waar beginnen we? Nou, we beginnen hoe het begint. Hier heb je dus de autootjes, de Matchbox en de Dinky Toys en wat nog meer. Het grappige is, we hebben een lezing gehad over speelgoed. Rini Venijn heeft dat gedaan en die vertelde ons, hoe komen ze nou aan de naam Matchbox? En hij vertelde dat dat is gekomen in Engeland. Mochten kinderen speelgoed mee naar school nemen, 1 keer per week. En dat werd steeds groter, groter en groter. En toen heeft dus de regering bepaald dat op een gegeven moment mocht er alleen maar speelgoed meekomen wat in een luciferdoosje paste. Daar is een fabriek op ingesprongen en die hebben dus op een gegeven moment de Matchbox gemaakt. Heel nauwkeurig allemaal nagemaakte autootjes die precies in een luciferdoosje pasten. Ja, dit is dus de Le Rapide LR van 151, mechanische modeltrein. Ja, wij kunnen hem niet laten rijden in de vitrine, want die is groter als, het rondje is groter als de vitrine groot is. Daaronder staat nog een hele oude trein. Dit zijn tinnen soldaatjes, gemaakt door de vader van Henk Masklee. Die smid was en die heeft in zijn vrije tijd dus allemaal tinnen soldaatjes gemaakt. Tinnen soldaatjes gemaakt door de vader van Henk Masklee. En ook nog wel beschilderd door zijn zoon. Heeft hij die gegoten dan, of hoe werkt dat? Ja, dat is met tin wordt het gegoten. Hè? Dat zijn hele legers die ten strijde trekken. Ja, hele legertjes. Ja. Maar het is best wel minutieus om ze te schilderen, heb ik begrepen. De vliegende hamburger. Ja. En hier staat hij dus in model. En die pesemauto komt van iemand die zijn vader had, die werkte voor de pesem en die had zo'n auto en die maakte voor zijn zoon een pesemauto. En wat is dit hier? Dat is een oude blokkendoos. Kijk. En dit is een kegelspel. En hier heb je dus van die blokken waar 4... Of daar kun je iedere keer weer een andere voorstelling mee maken. Weer nog een blokkendoos. Weer van latere datum. Auto's die komen uit Engeland en die zijn gemaakt in ooit een munitiefabriek. Of een fabriek die dus materialen voor het leger maakte. En na de Tweede Wereldoorlog zijn die omgeschakeld in speelgoed maken. Dit zijn aparte, dat is weer van anderen, maar ook wel heel leuk. Zijspan. Ja. Hier zit dat popje, kijk, zie je zitten, met dit. En dat heeft ze dus geschilderd.
Dat is figuurzagen. Ja, dat is wel leuk. Dus hier kunnen de kinderen zich uitleven. Nou ja, ze mogen hier niet aankomen, want het zijn allemaal oude spullen die we gekregen hebben. Dit is een kacheltje, het is gemaakt ook weer door een smid in Middelburg. En daar kon je dus echt met blokjes, kon je dus inderdaad, kon je daar iets mee bakken en koken. Hadden ze van die speciale blokjes hadden ze daarvoor. En dan kon je daar inderdaad iets in doen, iets eenvoudigs, appelmoes maken bijvoorbeeld. Dit was een stepje. Ja, dat is een stepje, ja. Dat zijn dan poppen van andere klederdrachten en ja, die kunnen dan hier ook weer wel tussen staan. Die dat allemaal heeft en die heeft dat in bruikleen gegeven. We hebben daar een film van gemaakt, van die spulletjes, en die kan ik je zo laten zien. Maar niet hier, maar in onze bioscoop. De krantenpapiertjes hangen er ook nog. Allemaal naar boven. Dit zijn twee kleindochters van me.